Oostenrijk staat weer helemaal in het middelpunt van de belangstelling. Voornamelijk bekend om de witte wijnen, de Grüneveltliner, maar sinds een aantal jaren ook bekend om de wat lichtere rode wijnen, waaronder de Zweigelt. Ooit door professor Friedrich Zweigelt ontdekt uit een kruising van Saint Laurent en Blaufränkisch. Saillant detail is dat het pas in 1976 naar hem vernoemd is, omdat hij fout schijnt geweest te zijn in de oorlog, maar dat terzijde. De wijn is heerlijk, mooi licht, een stijl die je met plezier wat gekoeld kan drinken, wat onderkamertemperatuur. Daardoor kan je hem prima combineren met een visgerecht of met een wat lichtere salade. Gemaakt door Frans Prechtel, die in Zellendorf zijn wijngaarden heeft. Dus stap eens af van de gebaande paden en maak eens een uitstapje naar Oostenrijk, want daar valt heel veel te ontdekken. Dit is lekker!